Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam man sama Ramadan wa atba'ahu bisittin min Shawwal kana kasiyam ad-dahr. De heilige profeet Mohammed sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft gezegd: degene die hele maand Ramadan plus 6 dagen van Shawwal vast, heeft hij eigenlijk zijn hele leven gevast. Hele leven gevast, hoe is dat? Hij heeft toch 36 of 35 dagen per jaar gevast. Islamgeleerden zeggen dat de beloning van een goede daad wordt vertienvoudigd. En dan die 36 of 35, dan 10 keer en dan is 360 of 350. En dan is weer dat een jaar is toch 365. Ja, soleerjaar is wel 365 of 66, maar luneerjaar, Qamarijaar, dat is 355. Dan als je in Ramadan plus die 6 dagen vast, dan heb je bij Allah subhanahu wa ta'ala de beloning. Bij Allah subhanahu wa ta'ala heb je de status van iemand die altijd vast. 1 week is voorbij, wij hebben nog 3 weken. En er is ook nog een andere sunnah van Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dat hij heeft altijd maandag en donderdag gevast. Die komende 3 weken, als je gaat elke maandag, elke donderdag vasten, dan heb je die sunnah ook en plus die sunnah van 6 Shawwal. Maar je mag zelf beslissen, wil je achter elkaar of ga je zo verdeeld door de week, dat mag je zelf beslissen. Maar het is wel belangrijk dat profeet sallallahu ta'ala alayhi wa sallam heeft ons aanbevolen om 6 dagen van Shawwal vasten. Mogen Allah subhanahu wa ta'ala mij en ook al mijn luisteraars tawfiq geven dat wij gaan allemaal die sunnah van Rasulullah sallallahu alaihi wasallam in verband met deze 6 dagen vasten volgen. Amin. Jazakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.